Ik ben op de Nieuwmarkt geboren. Op de hoek van de Dijkstraat. Dat is een heel Joodse buurt. Sint-Antonis Breestraat. Dat is allemaal Joodse. Het was allemaal Joodse leven. Amsterdam was zo'n gezellige stad. Er was ontzettend veel straathandel. Er werd gezongen op straat met zangkoren. De handel in vorden en benen. Ach god, als ik dat toch aan denk. Als het Pasen was, dan kregen wij matjes van de Joodse buren. En met oud en nieuw, dan bracht mijn moeder oliebollen naar mijn Jiddische buren. Zo ga je met elkaar om. Oliebollen voor matjes en matjes voor oliebollen, dat was een gezellige tijd. Ik was 23 jaar dat de oorlog uitbrak. Ik werkte bij Friesland en Sluizen. Dat was een atelier. Een naaiatelier, hè? Japonnenatelier. Daar maakte ik Japonnen. En dat was gezellig. Erg aardige mensen. En op een gegeven ogenblik werden daar de Joden weggehaald. Hè? De Joden moesten zich melden. Het hele atelier, dat ging, mag je wel zeggen, het hele atelier ging leeg. Er waren veel Joodse meisjes op atelier. En ik zei nog tegen een vriendinnetje die naast me zat van niet gaan hoor. Want jullie komen je absoluut niet meer terug. Ze zei, ach wel Mientje natuurlijk. Ik ben sterk, ik kom wel terug. En dan is er iemand die had gezegd van je moest er eigenlijk tegen kunnen staken. En dat is overgenomen. Natuurlijk, we kunnen toch staken, we moeten ze oproepen om te staken. En toen is het balletje gaan rollen. We werden bij elkaar gehaald. Hoeveel mensen werken er bij jullie vroeger samen? Ze nou, 100 mensen. Verschillende afdelingen, hè? En ik zei maar, ik denk wel dat ik ze meekrijg, hoor. Maar ik dacht, nou word ik ontslagen, hè? Want ze loerden al vaker op me. Omdat ik natuurlijk wel eens tegen de loonsverlagingen was en zo. En de meiden altijd meekreeg. Ik had afgesproken met mijn man en nog een vriend dat die zouden de stemming zouden proeven in de stad. Wat of er zou gebeuren. Of ze inderdaad gingen staken. En als ze zouden gaan staken, dan zouden ze beneden staan bij het atelier. En ik ging dan af en toe bij het raam kijken of ze er al waren. En zouden ze staken, dan was het natuurlijk schudden met je hoofd ja. En zouden ze niet staken, dan was het natuurlijk nee. En dat was enorm spannend. Ik ging af en toe naar het raam toe, kijken of ze er al waren. Maar waren niet, ging ik weer werken. En dan ging ik weer naar het raam staan en ja hoor, daar stonden ze. En ja schudden. Ja, en dan moet ik natuurlijk dat atelier zien plat te krijgen. Al die meiden eruit. Toen ben ik aan de kant van het atelier gaan staan. En toen riep ik, dames, ze willen onze Joodse mensen weghalen. Dat willen we toch niet? De eer riepen die meiden. Heel Amsterdam is aan het staken. We moeten er ook uit. We gingen als één man, gingen we het atelier uit. Maar ook de directrice ging mee. Waarvan ik dacht, die ontslaat me. Maar die ging ook mee. We wilden die moffen eruit gooien. Dus we wilden wel, wat je noemt, er iets tegen doen. Vandaar dat Amsterdam ook eigenlijk wel, je zou bijna zeggen, in zijn geheel plat ging. En we liepen naar beneden. En ik had ik van iemand gehoord dat we naar de Noordermarkt moesten. Dat werd dan gefluisterd, dat werd je oren ingefluisterd. Noordermarkt. Dus ik ging ook tussen die meisjes in. Ik zei Noordermarkt. Noordermarkt. Doorgeven. Noordermarkt. Dus je hoorde zo murmelen, hè. Maar Noordermarkt, Noordermarkt. Het was geweldig. En onderweg, dat we zo liepen, gingen we nog andere ateliers binnen.
En daar haalden we de mensen ook uit. En we haalden de mensen uit de winkels. En we zeiden, sluit de winkel. We willen de moffen kwijt. Het gaf je zo'n sterk gevoel, hè? Er waren ook erg veel, of er waren ook Duitsers die er toeknikten van niet gek, weet je wel, doen. Alsof ze wilden zeggen, ja, jullie wel, jullie durven wel, maar wij, hè? Die waren het er ook niet allemaal eens. Die mensen waren ook maar opgeroepen, die moesten ook maar onder dienst. Dan heb ik het niet over alle Duitsers. Maar als ik het over de slechte Duitsers heb, dan heb ik het over de moffen, hè? Nou, de Noordermarkt zelf was niks meer van te zien, want dat was helemaal bedekt met mensen. Eén dorp. Maar voor mij de blijheid en de saamhorigheid, dat gevoel, dat heb ik nog heel sterk, ja. Dat daar op die Noordermarkt bij elkaar stonden en dachten, morgen flikkeren we ze eruit. Enorm naïef natuurlijk, maar dat dacht je toch wel, ja.